We staan hier vanavond bij Club Church. De Miss Universe van Amsterdam was hier vanavond om verkozen te worden tot wat wij noemen natuurlijk het mooiste van het mooiste. En dat heeft hier mogen plaatsvinden. Ik sta hier samen met Jennifer Hopeless, Miss J-Ho. We doen het even verder in het Engels. Good evening, Miss Hopeless. How are you? I'm fine. How are you, honey? I'm really good. It was really exciting. What's internet? Yeah, it was great. It was, we had 8 contestants and they were from all over the world. And there were some really beautiful women taking part, and they're really lovely girls. So actually really lovely girls, all of them. And I spent the whole week with them. They flew into Amsterdam during the week, and I spent a lot of time with them. And I must say they were beautiful, intelligent, and also from the heart. So it was a great week, it was a great competition. Good evening, Europe! They smoked joints, they took drugs, they whored themselves. No, that's not really true. But really, some of those. Heb je nog een idee over oorlog of over hoe mensen met elkaar omgaan? Is niet waar je naar streeft in deze wereld. You should love each other every day. Wish each other a pleasant day and a good night. And, you know, eat healthy. Do your exercising. Now, but the American, we just like motherfucking guns. My guns. Dat is echt als je een vredesboodschap waar je altijd tegen aan kunt zetten. Miss Portugal was the lucky winner for tonight. Her name is Lisa Bon. Is that a legitimate winner for tonight, or was this, as we call it, a doorgestoken kaart? It's hard to say. I wasn't in the jury, so actually I wouldn't really know. I think she was actually a very well chosen winner, and a well deserved winner, I would say. But watch it. Again, like I said, it's busy like hell here tonight with all the beauty queens that we have here. And clearly, it's a media circus what's going on here at the moment. And as you can see, fans all over Amsterdam run out to the Club Church. Ik ben in Kroatië, ik ben 19 jaar oud en ik studeer vreemde talen. I speak English, Nederlands, hoera. Oké. Italiano, Spanish en I come from a beautiful country. My dress represents the sea. So Jennifer, I would also like to point, what was your personal favorite? I know you're maybe not allowed to say, but what was your personal favorite? I'd like to know. It's a little scoop that we have tonight. Well, you know, I must say, they were all my favorite, but if I really had to choose one, I'd have to say that Miss United Kingdom really stole my heart. Ik heb het gewoon niet afgesloten.
worden weggelegd. Jenny, wat vind je ervan? Nee, ik heb daar een make-up niet gedaan. All my brothers and sisters, but most of all, I want to thank God. God, bless you all. Wij staan nu met een van de kandidaten, Miss Viola Volt, also natuurlijk known as Miss Drenthe, all the way from Drenthe. Viola, vertel eens. Met de trein, jij dat wel? Kind, oh. Viola, vertel, hoe ging het voor jezelf? Ja, het ging heel erg goed. Ja, ik struikelde zo wat, het bandje van mijn hak was losgegaan. Maar verder, het ging hartstikke goed. Ik was helemaal in mezelf, ik voelde me mooi, ik was mooi. Ik stond er gewoon. Nee, dat absoluut. Je ziet er beeld gewoon uit voor vanavond. Wat is je geheim? Ja, ik heb een geweldige visagist. En hij verstaat zijn vak zo goed, of zij. Nou ja, het is gewoon geweldig. Ik herken mezelf niet eens meer in de spiegel. Ik ben er helemaal blij mee. Het is gewoon geweldig. Mijn haar, mijn make-up, het is helemaal nieuw. Heb je toevallig misschien ook het werk laten doen? Zo ziet het er namelijk wel uit. Ik bedoel, je bent altijd natuurlijk een beeldschone vrouw geweest. Maar misschien voor vanavond dat je dacht van nou... Ik heb een klein botoxje hier en daar. En iets op laten trekken. Ja. Oh, dat mag natuurlijk, schat. Het geeft ook helemaal niks. En ik moet ook zeggen, je ziet er geweldig uit voor vanavond. En ik heb er ook nog wat in laten. Ik heb het vet hier weg laten halen. Hier. En ik heb het weer ingevallen. Daar er weer in. Ja. Nou, ik moet zeggen, chapeau voor de chirurgie. Ja, nou, dat is ook heel blij. Beeldschoon. Echt, in Bangkok, ze kunnen er wat van. Het kost niet veel, maar dan heb je ook wat. Echt geweldig. Dames en heren, Viola Volt hier live vanuit Club Church voor de Miss Universe verkiezing. U toch al totaal uit de hand aan lopen. Jochens van Danny het podium op. Uit haar eigen schoot geworpen, de dochters van Danny. Zit er al wat geld in de spaarpot? Het is een eenijdige tweeling! Ja, geen wonder met zulke hopen kun je werpen. Ik sta hier met de eeneige tweeling Gina en Tina. Zeg ik het goed? Nee, anders. Sorry, Tina en Gina, sorry natuurlijk. Je zou het herkennen aan de busten hier, hier geschoten in zilver en daar in het goud. Gina en Tina, waren jullie trots op jullie moeder? Heel trots. Enorm. Heel trots. Ja. Dit is, jullie zijn eigenlijk nu 5 jaar, heb ik vernomen. Ja. Wat zijn jullie volgende stappen, wat jullie misschien ook gaan meewerken, presenteren, ook hier in Club Church? Uiteindelijk wel, ja. Ja, uiteindelijk wel. Ja. Maar voorlopig houden jullie nog even op de achtergrond. Ja, we mogen nog niet als we wat ouder zijn. Jullie moeder houdt jullie heel duidelijk uit de schijnwerpers. Dat vind ik natuurlijk een erg mooi gebaar. Jennifer Hopeless is niet alleen de grootste hoer van Amsterdam, maar natuurlijk ook nog de zorgzame moeder. Hier met haar beeldige tweelingen, die dan toch nog zo laat op straat mogen na bedtijd. Dames, gaan we nog iets stouts doen vanavond? Heel stout. Heel stout. Zoals? Naar Leiden spelen. We hebben een probleem hier. Aksa, kom naar beneden, Aksa. We hebben hier echt een probleem, want er is een kandidaat die getrouwd is van jou. Wie is die man? Next time, we hey, kom erbij. We hebben hier echt een serieus probleem. De meest aantrekkelijke vrouw die kandidaat is op het podium blijkt getrouwd te zijn. Dat is helemaal oké. Dames en heren, dat was het voor vanavond. Dit was MVS natuurlijk, hier op Club Church met het hoerenbal, de Miss Universe kinderen. Ik ben Sarah Switzer, Miss Jennifer Hopeless hier. Wij gaan weer even naar binnen champagne drinken, want de avond is natuurlijk lang niet voorbij. Dankjewel voor het kijken en tot de volgende keer.